klassement starten met de nummer 10 van het algemene klassement met 32 punten. Dat was exact hetzelfde puntenaantal wat hij had met de paard Tracks, waarmee hij eerder heeft gereden en aan de leiding gaat. We gaan kijken wat Dion van Hooydonk en Takashi. Fantastisch hoor. Dion van Hooydonk en Takashi komen uiteindelijk op een voorlopige vierde plaats 26-3.